membro di prensa Bontardi, e bombini na firmamento di MOU hernieuwbare energie entre Holanda e Curaçao e rueda di prensa di minister Rob Jetten para clima e energia e minister Lisandro Seinche di desarrollo económico. Mi te reconoce presencia di minister Rob Jetten di clima e energia, primer minister Gilmar Pisas e minister Lisandro Seinche di desarrollo económico. Também me te reconocer presença de representante do grupo de trabalho Offshore Floating Wind e de várias companhias holandesas. Bombini. Como parte da introdução, me pedi representante do grupo de trabalho Offshore Floating Wind e representante de cada companhia para introduzir seu mês e, à vez, dar uma explicação cortica de como está presente hoje. De dar a palavra para o senhor Marcel Gallier, die HYCC. Goeiedag. Dank u wel, Marcel Gallier, HYCC. Fijn om hier te zijn vandaag bij dit mooie moment. Wij ontwikkelen grote waterstofprojecten in Nederland, in de grote industriële clusters. En wij werken samen met de lokale overheid hier, met de lokale bedrijven, om ook hier te kijken hoe we een oplossing kunnen bieden voor het bouwen van een duurzame industrie. Luchtvaart, scheepvaart, chemie. Dat is waar we hier ook een bijdrage samen met lokale partijen aan hopen te leveren. Dank. Dank u. Agora me passa a palavra para o senhor Ivo Wessels, de VDL Energy Systems. Dankjewel. Net als mijn voorganger ook. Dank dat we hier mogen zijn. Wij zijn hier ik ben Ivo Wessels van VDL Groep. En wij werken hier samen met ABC Bus en met de raffinaderij aan een project waarin we elektrisch openbaar vervoer off-grid kunnen laten functioneren. Dus zonder dat we gebruik maken van de grid. En door de zon opgewekte energie op te slaan in batterijsystemen en daarmee onze elektrische bussen kunnen aandrijven. Dankjewel. Dank u. Senhor Rob Diepstraten. Goedemiddag. Ik ben ook van VDL Services. En de bedoeling is dat wij samen met RDK en ABC hier het project met de lokale bevolking gaan uitvoeren. Dank u, senhor Maarten van Aller, die Seawind. Ja, goedemiddag en ook hartelijk dank dat we hier aanwezig mogen zijn. Mijn naam is Maarten van Aller van Seawind Ocean Technology. Wij zijn een Nederlandse start-up. We hebben technologie gemaakt en daar maken we nieuwe turbines mee die beter en goedkoper zijn dan de huidige generatie offshore windturbines. En die hopen we hier op Curaçao te kunnen laten zien in de toekomst. En we zijn heel blij dat we mogen samenwerken met een groep bedrijven uit Curaçao en uit Nederland. Dank u. Dank u. Dan hoor ik de palavra na senhora Ellen Lastdrager, die TNO. Marcia, dank u. Heel fijn inderdaad dat we hier mogen zijn. En het is denk ik heel bijzonder. Ik denk bijna 1,5 jaar geleden hebben we opnieuw onderzoeken gedaan. Maar dan toegepast, want wij zijn een toegepast kennisinstituut. Dus het gaat ook over wat kun je ermee. En vandaag is een bijzondere dag. We hebben net bekeken eigenlijk de buspilot die van start kan gaan. En ja, ook heel fijn dat met deze MOU en van deze dag we ook verder kunnen kijken naar de nieuwe economie. En waar waterstof een belangrijke rol heeft. Ik ben hier ook met nog mijn 3 collega's. Die zult u nog zien deze week. Want die verzorgen verschillende werkgroepen. En die ook verschillende presentaties. Dank dat we hier mogen zijn. Dank u. Agora para o senhor Bram Peck, die Blue Water. Ja, mijn naam is Bram Peck van het bedrijf Blue Water in Nederland. Wij zijn gespecialiseerd in het permanent verankeren van platformen. En wij zijn ontwikkelaar van drijvende fundaties voor floating wind. En wij ondersteunen de ambitie die hier ligt. En we kijken uit naar een mooi project als springplank voor Curaçao en de regio om offshore floating wind verder te ontwikkelen. Bedankt. Dank u. Senhor Jaap Harm Westhuis. Goedemiddag en ook namens SBM Offshore dank dat we hier aanwezig mogen zijn. Mijn naam is Jaap Harm Westhuis. Ik ben hoofd R&D en technologieontwikkeling bij SBM. SBM is een bedrijf dat ook drijvende afmeertechnieken heeft en technologie ontwikkelt om op diep water
drijvende windmolens te kunnen gaan funderen. En daarmee ook groene elektriciteit kan opwekken ter ondersteuning van de ambities die uitgesproken worden door de landen hier. Dank u wel. Dank u. Senhor Ramon Chong, de Grupo de Trabalho Offshore Floating Wind. Vandaar mijn naam is Ramon Chong. Die maakt zit voor een werkgroep die Corsau, dat eraan door die projecten die cultuur differente companhia aan TNO en EZK. Me commissiona cada companhia apart die Corsau voor een apart DJ, CPA, RDK, Curoil, Aqualectra, die qua ministerie, de GMN, Algemene Zaken, Menio Natural en VVRP. Únicos meu visa, nós arrancando duro, ando muito espera que nós possamos cristalizar o projeto aqui mais pronto que possível. Dank u. Dank u, senhor Chong. Dank u, na tu representante Kutei Awi. Agora me dou a palavra na minister Rob Jetten. Bon tardi, bon siman. Van harte welkom allemaal bij deze toch wel symbolische en belangrijke bijeenkomst. Allereerst ook heel fijn dat minister-president Pisas hierbij aanwezig is. En de afgelopen maanden heb ik samen met minister Seintje en zijn team en het team bij EZK echt toegeleefd naar dit moment. Want we staan als Koninkrijk der Nederlanden voor een hele grote uitdaging. Namelijk het aanpakken van klimaatverandering en ervoor zorgen dat onze samenlevingen ook bestand zijn tegen de impact van die klimaatverandering. En dat betekent dat we op hele korte tijd eigenlijk de switch moeten maken van een afhankelijkheid van fossiele energie naar duurzame energie. Dat we daarbij nieuwe verdienmodellen moeten creëren waar onze bedrijven geld kunnen verdienen, welvaart kunnen creëren en ook nieuwe banen ontstaan voor de mensen van onze samenleving die daar dan in kunnen werken. En heel belangrijk bij die grote verandering, die klimaat- en energietransitie, is ook dat het een just transition is. Dat onze lokale bevolking ook kan mee profiteren van die nieuwe ontwikkelingen. Dat we dus nieuwe banen creëren, de jeugd daar goed voor opleiden en iedereen kan meekomen in deze groene omwenteling. We hebben de afgelopen week al als Koninkrijk daar belangrijke stappen in gezet tijdens de Caribbean Climate and Energy Conference, waar we hebben afgesproken om binnen een nieuw 4-landen-overleg voor klimaat en energie met Nederland en de 6 eilanden intensiever samen te gaan werken voor een roadmap om die klimaat- en energietransitie op de eilanden met extra tempo vorm te geven. En ik ben heel blij dat we hier tijdens deze dagen, dat ik op Curaçao ben, specifiek ook de samenwerking met Curaçao verder kunnen uitdiepen. Want Curaçao is aan de ene kant kwetsbaar, maar aan de andere kant een ontzettend kansrijke plek. Kwetsbaar omdat veranderingen in de wereldeconomie en die hele klimaat- en energietransitie op een steenworp afstand van waar we zijn impact kunnen hebben op de economie en de welvaart van Curaçao. Maar Curaçao is ook heel erg kansrijk, want er zijn maar weinig plekken in de wereld waar zoveel zon en wind aanwezig is, waar je dus die schone elektriciteit kan produceren. En er zijn ook maar heel weinig plekken in de Caribische regio waar je dan vervolgens die schone energie hier kan omzetten in allerlei nieuwe vormen zoals waterstof, die ook breder in de economie en industrie kan worden ingezet. En Curaçao heeft een decennia lange traditie met de raffinaderij hiernaast, waardoor de kennis, de kunde en de infrastructuur aanwezig is om hier ook echt een leider van te maken in de Caribische regio als het gaat om schone energie. Niet alleen voor Curaçao zelf, maar ook voor de export, zodat ook andere landen in deze regio, in Noord-Amerika, in Europa, daarvan kunnen mee profiteren. En het feit dat hier vandaag niet alleen 2 overheden zijn, maar zoveel bedrijven uit Nederland, uit Curaçao en ook kennisinstituut TNO, laat ook zien dat het ook echt heel snel heel concreet kan worden. En de Memorandum of Understanding, die ik zo meteen met minister Seintje ga ondertekenen, onderstreept dat. Een diepere samenwerking tussen de Nederlandse overheid en de overheid van Curaçao om de komende tijd van deze mooie ambities en plannen ook echt concrete projecten te maken die goed zijn voor Curaçao, die goed zijn voor het Koninkrijk en die goed zijn voor toekomstige generaties die kunnen opgroeien in een schonere samenleving met groene banen en welvaart. En, ik ben blij dus om hier te zijn en ik kijk uit naar de verdere samenwerking. Masha, masha, dankie. Dank u, minister Jetten. Primeiro-minister Pisas tem como sustento para o minister Seintje. Me dou a palavra na minister Seintje.
protocolo agora se vi, pero permitir-me reconhecer a presença de parlamentares, senhor Martínez, e também colega formal do ministro, senhor Manuel. Em meu caso, me tem speech para holandês, dus ik erbij deze site voor. We sombra enkele me notava da saco, de saco que estava das duas lugares também na pimenta. Pero de toda forma, in ieder geval ga ik door naar in het Nederlands. Welkom allemaal. Het is een eer om de lokale overheid te mogen vertegenwoordigen bij deze memorabele gebeurtenis. Sinds het doen van mijn voorstel voor instellen van een programmaorganisatie op 22 september vorig jaar heb ik naar dit moment uitgekeken. De programmaorganisatie was bedoeld om onder meer de mogelijkheden van een offshore floating wind nader te bestuderen en nu kan ik toevoegen om groene projecten nader te ontwikkelen. Het memorandum van overeenstemming hernieuwbare energie, dat ik zometeen samen met collega Jette ga ondertekenen, legt een basis voor een coöperatieve institutionele relatie binnen het Koninkrijk. Dit is ter aanmoediging en bevordering van bilaterale technische samenwerking op het gebied van hernieuwbare energie. Ten behoeve van de uitvoering van het Klimaatakkoord van Parijs en de wereldwijde energietransitie. Belangrijke aspecten waarop moesten worden ingezet en waarop wij overeenstemming hebben bereikt zijn wederzijds gewin, gelijkheid en wederkerigheid tussen de landen. Hier ben ik heel trots op. Echter reikt mijn ambitie verder. Mijn ambitieniveau is dat Curaçao een leidende positie inneemt in de regio en als vernieuwer optreedt in de productie van groene energie voor eigen gebruik en voor export. Het is belangrijk dat wij als land een hoger ambitieniveau nastreven. Dit vooral ter ondersteuning van ons voorgenomen economische beleid dat doelt op duurzaamheid en diversificatie van de economie door het stimuleren van economische sectoren van hoge toegevoegde waarde en energie-intensieve industriesectoren. De verdere uitwerking en in het praktijk brengen van memorandum van overeenstemming en het uitdiepen van de voorwaarden waaraan moeten worden voldaan, zal leiden tot een optimaal benutten van de kansen en mogelijkheden die de transitie naar nieuwe energie ons aanbiedt. Mijn focus is, en ik spoor aan tot uitvoering en nog eens uitvoering. Het hele proces van energietransitie is een complexe opgave bestaande uit verschillende facetten en disciplines, die niet vanzelfsprekend met elkaar samenhangen. Het raakt de hele maatschappij en heeft niet enkel betrekking op vervanging van fossiel energie door hernieuwbare energie. De geschikte oplossing ter realisatie van onze ambitie krijgen wij niet als wij geïsoleerd te werk gaan. Ik ben namens de overheid zeer erkentelijk voor het waardevolle bijdrage die wij hebben mogen ontvangen van u, minister Jette, maar ook van de TNO en de overige Nederlandse bedrijven. Wij kijken uit naar mogelijke meer samenwerking op andere gebieden. Curaçao is koploper in de productie van zonne- en windenergie in onder andere de regio. En wij voorzien als land andere mogelijkheden waarin Curaçao een belangrijke rol kan innemen. In dit kader kan ik u informeren dat Curaçao zich aansluit bij het opstellen van een Kingdom Roadmap voor de energietransitie zoals aangekondigd door minister Jette in de Caribbean Climate and Energy Conference gehouden op Aruba vorige week. Ik hoop dat wij binnenkort tot een consensus kunnen komen in het houden van 4 landen overleg op het gebied van energietransitie.
Tevens acht ik het vermeldenswaardig dat wij streven tot een realiseren van een MOU met TNO. Later dit jaar in samenspraak met uw ministeries, opdat wij op een effectieve en duurzame manier nadere toegepaste wetenschappelijke technologieën kunnen gaan invoeren op ons eiland, met nadruk op verduurzaming. Dit proces van versnelling van de energietransitie zal naar verwachting economisch gezien zeer positief uitgewerkt voor Curaçao. Daarenboven voelen wij ons ook verantwoordelijk en willen wij voor 100% bijdragen aan het behalen van de gestelde klimaatdoelen. Curaçao kan en zal zich volledig inzetten hiervoor. Met het oog op het realiseren van 5 gigawatt in 2035 hopen wij zoals gepland de eerste demonstratieproject in 2026 operationeel te krijgen. Hier zullen we de meest innovatieve windmolen qua grootte showcase op ons eiland en ook de nodige nieuwe banen scheppen. Ook hopen we de lokale tarieven en cost of doing business positief te beïnvloeden. Ik houd het voorlopig tot hier, zodat wij kunnen gaan tot het ondertekenen van het memorandum van overeenstemming. Ik blijf rekenen op uw wilskracht en ben ervan overtuigd dat wij samen effectieve invulling kunnen geven aan onze voorgenomen doelen voortvloeien uit de transitie naar hernieuwbare energie. Prometo me terminar, me quero tocar se uso de momento aqui para me dirigir mes na comunidade de Curaçao, então naturalmente no papiamento, pessoa me tem uma importante ave, ora nós atende na Aruba de Curaçao não afirma na Aruba. Maneira você tursa me tem ende patriótico e projeto assim grande, me tem dever de firmar ribaçuela de Curaçao. Passamos nós não para que tu com grande projeto aqui tá, é um mega projeto que o Dengsheng Ai botar em e me tem seguro que o samenwerking junto com o ministro Rob Jetten nós trabalhamos esse aqui e todo outro stakeholder possível. Pero me tem que bisa também que agora depois que nós temos uma colaboração, que nós manter esse aqui ribo low profile, agora a campanha também começar para me informar o povo de Curaçao com importante projeto aqui tá, que a tature kansen que te bid para nossa comunidade, então que te desenvolvimento que nós te verwacht is aqui te trece com ele. Pois maneira me avisa de mi speech, me nota ende para firma MOU só, pero me tá ende de ação. Então, me papisa aqui com o colega Rob Jetten, que me expliquei nos 5 bang de uitvoering. Persoon esse eigenlijk te doen naar ons pueblo, Curaçao, e também mundo eigenlijk local que nós temos. E lo que está bonito é o projeto aqui maneira me binta bisa tá, não tá político não tá bisa que projeto aqui tem que suceder. Essa aqui tá natureza, climate change, tá dirigir-nos em a direção que nós temos vai, então para mim tá honor em gabinete pisas 2 para nós bancana e caminho aqui para nós chegar a sinaleu. Mas dank ik dank u zeer. Dank u, minister Seintjen. Nós seguimos agora para firmamento de MOU. Última página aqui.
Hallo? Ja. Minister Jette, bono voorbij. Sim conos eigenlijk donabo regalito de Corsao. Dus essa aqui tá forma que nós tá dando apreço na nos gente não, vooral na kubishitanos. Então aqui dentro lobo hanya aardigheid, regalito comitinho seguro, que lobo queda recordar Corsao cada vez cubo mira essa aqui. Mas dank. No nome de Corsao. Dank u, minister Jette e minister Saintje. Agora me dá a ronda de perguntas de parte de prensa. Por favor, introduzir o mês para mim, indicar para o meio de comunicação que está e na quem você dirigir a pergunta. Na quem me pode dar a palavra, senhor Yves Cooper. Reportero independiente. Que também passa com o esforço para abrir a refinaria Isla Beck? Se o projeto aqui logra, a refinaria Isla também era obsoleto? Felicitati. Por um instante, eigenlijk, deixou de estar me sostener. Meu colega, para o mapa, cai seguro, não se prepara, minha pergunta toca, como é bem gostosamente me tá contestar isso aqui, como vai bem se não se cenário mundial, no momento aqui, por próximo 30 anos, o mesmo uso toch de produto fóssil. Passando over na sistema energia verde, nós como governo, se toch esforço, agora que está motivando nós, mas tanto sim, para vai vir praticamente nós temos que começar a exigir bastante a direção de energia renovável, maneira gás, etc, caminha com a gente não está interessado com a direção de bairro. Assim, nós mandamos mensagem mundialmente que los for de projeto que está vindo aqui, que é o projeto grande para o mundo, so nós também está role model, refinaria também deve abrir a direção e mostrar que nós está carga completamente com o aspecto de nosso clima, que está cambiando dia para dia bastante. Kunt u... Nee. Ik voel dat wij binnenkort allemaal als sheiks hier van groene energie gaan rondlopen. Kunt u dat bevestigen? Dat zou natuurlijk heel mooi zijn als dat uiteindelijk lukt. Maar als u kijkt naar plaatjes van de wereld, waar zijn nou de condities het best om grote windprojecten te doen? Dan zie je een aantal plekken in de wereld. Chili, je ziet het stuk van het Midden-Oosten, je ziet Australië, maar je ziet ook dit deel van de Caribbean. Hier heb je zo'n mooie continue wind eigenlijk. De natuur geeft ons energie. En die kun je met die floating terminals hier ook gaan opvangen. Dus dat biedt gewoon enorme kansen voor Curaçao. En zoals ik net ook al zei, met alle kennis, kunde en ervaring en infrastructuur die hier al decennia lang aanwezig is, hoop ik ook dat het ons lukt om dus snel, zoals de minister zei, echt een eerste goed pilotproject te kunnen uitvoeren. En op basis van die ervaringen dan kijken, kan dat inderdaad doorgroeien naar die 5 gigawatt. En 5 gigawatt, om u een vergelijking te geven, wij bouwen in Nederland de komende jaren 21. En met die enorme Noordzee. En dan 5 gigawatt voor Curaçao, dat is in verhouding dus echt een megaproject voor Curaçao met enorme economische kansen ook. En daarom zijn we ook alle 3 zo gecommitteerd om te kijken of we dit kunnen laten slagen. Dus worden we allemaal nou, dat is dan vervolgens aan u hier op Curaçao om te bedenken wat u met die winst gaat doen. Maar grote kansen dus potentieel. Ja. Dick Draaier, verschillende media, waaronder NOS. Minister Saintje, nós logo com transição verde, pero
também transição de preço de kilowattuur. Mr. Seja por mostrar desenvolvimento positivo para o preço na ano 2026? Acaba? Sim. Juist. Het is onde tareas eigenlijk também que nós temos e hopelijk nós estamos em direção e nós não estamos até 2026, pero já acaba agora está trabalhando em direção aqui para o preço. Nós acaba com agora aqui na Corsol nós temos wind park de 30%, nós trabalhamos aqui para 50%, pero também a tarefa está e a instrução está para nós vamos por uma moda de bom preço, para nós poder muito mais competitivo da região com o cost of doing business. Pero o projeto aqui lo añadi, maneira uma visa de speech, ele está tanto para local e também export. Para banda de interdesenvolvimento que nós temos agora aqui, riba é parte de crescimento de nossa economia, é parte de turismo, não também o que vem em país caminha mais e mais bota participar na parte de green. Dus tá plan, tá visão, nós mesmos temos uma visão eigenlijk não para Corsol, pero uma visão de koninkrijk in zijn totaliteit. Na onde nós está, onde nós que vai, onde nós que mira Corsol aqui 50 anos. Ok, met outra pergunta para tu, Tres, die daarbij pergunta naar Holandees. Gaat het hier om een privaat-publieke overeenkomst, waar uiteindelijk ook geld van de overheid bij gemoeid is? Ik zal beginnen. Kijk, we tekenen vandaag een brede Memorandum of Understanding over de samenwerking tussen Nederland en Curaçao om eigenlijk allerlei type hernieuwbare projecten de komende tijd van de grond te krijgen. Hè. We hebben het natuurlijk veel over floating wind met hydrogen production, omdat dat een grote economische kans voor Curaçao kan bieden. Maar die samenwerking gaat wat mij betreft ook over de wat kleinschaligere energieprojecten die vooral bedoeld zijn voor lokaal gebruik om de energierekening naar beneden te krijgen, zoals Nederland dat nu ook doet met Bonaire, Saba en Statia. Het gaat ook over Living Lab projecten van TNO, zoals de elektrische bussen waar ik net de locatie van heb kunnen bezoeken. Dus dat is echt nadrukkelijk samenwerking tussen deze twee overheden, hoe we elkaar daarbij kunnen ondersteunen. Maar ik wil ook heel erg onderstrepen wat minister Seintje zei, dat zien we ook hier vandaag. Uiteindelijk zijn het wel Nederlandse bedrijven en Curaçaose bedrijven die met elkaar uiteindelijk de echte business moeten opzetten. En als het nodig is, gaan we ook kijken hoe Nederland en Curaçao daarbij moeten mee investeren om die projecten van de grond te krijgen. Maar het moeten uiteindelijk ook wel rendabele projecten voor de bedrijven zelf worden. Collega staatssecretaris Alexandra van Huffelen die gaat morgen de Tweede Kamer informeren over het groeifonds en de 200 miljoen of 2 keer 100 miljoen die daar beschikbaar is, onder andere ook voor de KAS-eilanden. Daarin wordt ook het woordje energietransitie genoemd. Heeft het een met het ander te maken, ook financieel gezien? Nou ja, kijk, wat we vandaag tekenen is dus de intensievere samenwerking, kennisuitwisseling, ondersteuning. En uiteindelijk is die openstelling van het Nationaal Groeifonds voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten is toch ook echt wel een fundamentele stap vanuit de Nederlandse regering. En daarmee kun je dus naast de samenwerking die wij samen nu intensiveren, straks ook met hele goede projecten naar dat Nationaal Groeifonds toe, om te kijken of dat ook een stuk financiering vanuit Nederland deze kant op kan komen. Dus het versterkt elkaar zeker ten positieve. Ja. Bontardi, Rick Hart, nu.cw. Meneer Jette, in maart 2022 schreef u in een brief aan de Tweede Kamer dat u de elektriciteitsproductie op de BES-eilanden wilt verduurzamen. Hè? Om een idee te krijgen van uw voortvarendheid. Hoe staat het daarmee? Wat hebt u bereikt tot nu toe? Ja, ik denk dat we daar laten zien dat het heel snel kan gaan in deze regio. Want ik had inderdaad in het voorjaar 2022 dat aangekondigd. Op Prinsjesdag 2022 hebben we om en nabij $30 miljoen vrijgemaakt voor Caribisch Nederland. Ik heb vorige week op Bonaire het zonnepark bezocht, dat onder andere met die financiering
wordt gerealiseerd. Plus de locatie waar de nieuwe windturbines op Bonaire komen. Dat levert dus in een paar jaar tijd tot 80% hernieuwbare energie voor Bonaire op. En voorspellingen van een forse daling van de energierekening. Dat doen we op Seba met zon, 1 windmolen en batterijen. Op Statia met zon en batterijen. En ik ga deze week ook hier met Aqualectra en andere partijen doorpraten. Om te kijken, kunnen we dezelfde type projecten ook voor Curaçao in kaart brengen. Zodat je naast de economische projecten waar we het nu over hebben, ook echt nog meer hernieuwbare projecten voor de Curaçaoenaar zelf kan ontwikkelen. En ik ben ook bereid om daarbij te helpen. Ik ben blij dat u die naam noemt, Aqualectra. Dat is een bedrijf dat niet echt uitblinkt in verduurzaming. Zonnepanelen, het plaatsen daarvan, dat lijken ze soms tegen te werken. Een bedrijf met een dure overhead. Hoe gaat u de verduurzaming hier op Curaçao succesvol maken? Kijk, mijn relatie met Caribisch Nederland is natuurlijk een andere dan met de 3 kaslanden. Ik voel me als minister voor Energie in Caribisch Nederland ook, heb ik een grotere rol dan dat ik hier heb. Dus hier gaat het uiteindelijk ook om de keuzes die de regering van Curaçao maakt in de aansturing van Aqualectra. Curaçao heeft in die zin een goede positie omdat hier al veel langer windenergie aanwezig is en nu ongeveer 30% inderdaad hernieuwbaar is. Dus vanuit die ervaring kun je wel verder werken. En onderdeel in het verlengde van deze MOU wordt ook kijken of dat Curaçao Aqualectra met concrete nieuwe projecten komen. En als het dan ook door ons als verstandig wordt gezien, dan kunnen we dus ook kijken of we daarin kunnen mee investeren. Mag ik dan de vraag aan de heer Seintje ook voorleggen? Met een bedrijf als Aqualectra, die niet echt verduurzaamt op dit moment. Hoe gaat u dat voor elkaar krijgen? Metteva niente problema che mai. Yes. Sì, top minota TMS opinion ko. De maneira mais presidente Aqualectra já acaba tem 30% de wind energie e anja que daarbij over na 50% segundo nós está líder in inteira região de Caribe. Se nós está papia com e portinho overhead assim caro, pessoal me querer ainda nós está produzir com fóssil e outros 50% ou outros 70% quanto o caro. Me querer se nós tem visão for de anos 40 que Holanda a produzir corrente e água e gás, ora sim que nós overhead e nós preços não muito mais conveniente. Tarefa para assim e esse aí a Aqualectra tem cargo para nós assim, nos cost of doing business, pero também nos cost of living muito mais rendável. Então esta rei não bezig né, nós temos uma prestação, então maneira mais bem também sempre nós tra ora tá zover nos sali informar a comunidade, pero bopo tem confiança e garantia que essa que cambia aqui logo vai mirele. Dus e banda de essa aqui para nós no Curaçao viento maneira awardo indicar riba não nós viento tá constante. Zona painel tá hora tem claridade só e tá produzir, pero viento tá produzir 24/7. Então esse aí nós temos que trazer de balança quase não eigenlijk nós temos porta win-win, pero el viento da garantia que tem muito mais produção de energie. Marcia Dankie. Laatste vraag voor de heer Jette over de routekaart. Ik heb het eerste jaartal 2026 gehoord. Hoe is de weg er naartoe? Roadmap voor het hele koninkrijk te maken. Dus dat wordt de basis ook. Doe je? Nee? Nu wel, ja. Dan begin ik even opnieuw. We hebben op de Caribbean Climate and Energy Conference afgesproken een roadmap voor het hele koninkrijk te maken, waarin we via het 4-landen-overleg ervoor zorgen dat alle 6 eilanden betere en meer ondersteuning kunnen krijgen. Dus die roadmap is eigenlijk breed. Die gaat zowel over klimaat, de energietransitie als over klimaat. Dat is nog steeds niet zo ja, dan doen we het gewoon zo. Dank u wel. Ik wil nog een keer.
De roadmap voor het hele Koninkrijk, die is afgesproken, de Caribbean Climate and Energy Conference, die gaat ervoor zorgen dat we via het vierlandenoverleg voor alle 6 eilanden een agenda hebben die zowel gaat over energietransitie, maar ook over klimaatadaptatie. Omdat dat natuurlijk de komende jaren voor de 6 eilanden een hele belangrijke wordt. De bedoeling is eigenlijk dat we al, denk ik, in het najaar die roadmap presenteren, zodat we de komende jaren elk jaar bij het vierlandenoverleg daar ook concrete stappen en vervolg aan kunnen geven. Bonaire krijgt een aparte klimaattafel. Die gaat heel veel concrete input opleveren die we hopelijk vervolgens ook op de andere eilanden kunnen toepassen. Daarnaast hebben we dus de roadmap eigenlijk hier voor Curaçao, waar ook Rafineria di Curaçao een belangrijke rol in speelt. Hoe ga je de hele herontwikkeling van de grote terreinen hier op het eiland doen? En dan is het pilotproject waar minister Sanchez over had, dat is dan een van de grote mijlpalen die in die roadmap zit. En waar denk ik ook een aantal bedrijven die hier nu aanwezig zijn ook echt naartoe leven. Om echt die showcase te laten zien dat dit opschaalbaar is en dat we richting die 5 gigawatt toe kunnen werken. Mita constatar que no tem mais pergunta, mita wak den dirección de minister Yatten, sei que doe een última palabra. Ja. Dank u wel, Masha Danki. Ik denk dus vandaag echt een historisch moment, de ondertekening van deze MOU om de samenwerking tussen Nederland en Curaçao verder te intensiveren voor de energietransitie, voor betaalbare, schone energie voor alle Curaçaoenaren, maar ook om nieuwe economische kansen voor het eiland te ontwikkelen. En net als minister Seintje ben ik ook een minister die niet al te veel ellenlange stukken wil produceren. Dus laten we ervoor zorgen dat we nu overgaan naar actie, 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 of zoals de minister zei, uitvoering, uitvoering, uitvoering. Dus dank je wel. Masha, dank je. Minister Seintje. Sim, Masha danki. We também quero mais bij die lokaal conosco três de landicava. Dat momento para ribe países que nos vão concretizar costan muito mais. Dus uitvoering, actie concreto, dat lokaal comita mira riba na je, caminha e ora e esperança de país aqui lo cresce back. Nós tem opitareia nos dilante e não tá fácil, pero me tem confiança cultura partes na aqui que tá sinta aqui dentro e também com meu colega ministro Rob Yatten, nós fazemos um bom trabalho, mas somente um trabalho solamente para Curaçao, senão é um trabalho também para inteiro Koninkrijk e região. Pois me quero que firmando MOU aqui e o trabalho cultura profissional na cotidiana aqui está sendo me quero e me mira a possibilidade para nós vamos satisfazer for então chega na resultado não concreto para nosso país e também para Koninkrijk. Dank u. Dank u, minister Seintje. Premier-minister Pisas. Dank u bem mais. Eu quero começar com minha felicitação. Echt, mijn coração me chama, começar chama nos chefmen. Como vai bem, hopi danki. Depois do início do projeto aqui, mas também que eu hopi criticar. Ele se supera, mas olha, chama Curaçao. Nós trabalhamos na werkgroep. Que nome que chama persona. Que é líder na werkgroep. Senhor Chong também imensamente danki. Me guarda em direção de TNO e tu é sopra. En dan também me chama hopi danki. Minister Yatten. Hopi danki também. Die te doen is sustém aqui. Mita querer nós nota para que tu, maneira ministro Seintje bisa, nós nota para que tu kiko nós logrando como país. Hopi bia nós para que tu buscar e parte personal tami. Então nós lubida país. Tu lugar que nós logrando hoje aqui tá país Curaçao tá logrando. Nós tá é veículo que tá ribando-se por na final tá nós tudo tem benefício para ti. Sempre Curaçao a fungir como hub, da hoje que nós donando é invulling que sempre Curaçao assim que tá fungir como hub para conectar Europa, Zuid-América e também a área de Norte-América, caminha claramente nós está mostrando que nós temos back, maneira Curaçao está, que está é pela do Caribe. Sei de meta, sei não se vai pé. Mas essa cerimônia.
Danke, Primeiro-Ministro Pisas. Assim nós chegamos na final de nossa rueda de prensa. Muito agradecido por vossa presença e até uma próxima ocasião.